Elke week werden er slachtoffers van ongelukken met e-bikes met spoed bij het MCL binnenbracht. Traumachirurg Jeroen Poos die er onderzoek naar. We hebben naar bijna 500 fietsers gekeken. Daarvan waren er 100 elektrische fietsers. En al deze mensen hadden een ongeluk gehad en waren op de eerste hulp behandeld. En daar bleek dat ongeveer 40% van de mensen een letsel van hun hoofd had. Wat dus heel veel is. Maar er bleek ook dat de letsels van het hoofd ernstiger waren bij de elektrische fietsers. En dat ze 2 keer zo vaak ernstig meervoudig gewond raakten. Het gaat vooral om letsel aan de hollen, de jermen en de skonken. Roelie had maar 1 long en kon daardoor net meer fietsen zonder haar e-bike. Een ongeluk had ze nog net gehad. Overal kan je een ongeluk krijgen. Maar dan denk ik van nou, op mijn leeftijd wil ik niet meer met een helmpje fietsen. Ik adviseer mensen met een e-bike om goed op hun eigen gedrag te letten. Maar verder adviseer ik ze om een helm te dragen. Omdat een helm kan beschermen tegen schedel-hersenletsel. En dat schedel-hersenletsel kan heel vaak tot onherstelbare klachten leiden. Een breuk kan ik opereren en goed netjes maken en mensen kunnen herstellen. Maar een onherstelbaar letsel van je hersenen, daar kom je niet meer vanaf.